Fjouwer weekend, fjouwer festivals, fjouwer kandidaten in een estafette van feest. Is een oorfestival als die eigen echt niet on? Of is het eens hartstikke vet? Dit is Festivette. De Groene Ster in Ljouwert is de droomlocatie voor muziek, kunst en spiritualiteit. Voor het tweede hier op Riegen komen psychedelics uit de hele wereld naar Psy-Fi om te douchen, chillen en drippen. Namaste. En daar hebben we uw psychedelic chick Elisabeth weer. We kennen haar van de metalbelevenis mooi Melle. Maar nu zit ze lekker in haar eigen aura. Deze powervrouw is vrij van geest en doen ze het op lete voeten de sterren van de hemel. En wat is er zo mooi om Psy-Fi? De hele sfeer is hier fantastisch. De decoratie en alle mensen zijn helemaal blijd, mijnwander. En wat ik altijd verneem op zo'n festival is dat door al die positieve energie komt er een gigantische energieboost volgens mij bij de wereld in. En dat vind ik gewoon fantastisch. En wat is hier not dan? Dat kun je net gek nog. Maar wat ik wel altijd verneem van ik sliep hier eigenlijk bijna net. Want er was gewoon alles meenemen. Dus net een volle sliepen, zeg ik altijd. Hoe zocht Signe eruit, denkst? Ja, om wat iets met elfje kleden of zo, of wel apart squon of het hier misschien apart. Of ja, dat kan van misschien wel sminkt, want dat ken ik alle kanten natuurlijk. En hoe zal zij Psy-Fi beleef je? De ene verbazing naar de andere verbazing. De decoratie, alles, de hele sfeer. Ik denk dat ze het hier superleuk vindt. Er is hier zoveel te doen en te beleven. Ik denk dat we eigenlijk hier te kwaad hebben om alles te doen. En er was eens het Imaginarium famke Signe. Even een slokje van het heilige Groene Sterwetter en het feest kan beginnen. Signe zit vol energie en geeft geen uitdaging uit de waai. Bist een beetje klaar voor Psy-Fi? Ik stapte uit bed en ik dacht, ik laat alles op me afkomen. Want volgens mij wordt het één grote achtbaanrit. Dus gewoon heel hard vasthouden aan het hekje en gaan. Wat is nou die beeld van het festival? Heel vrij, heel veel bijzondere mensen en hele harde dreunmuziek. En hoe zocht Elisabeth eruit, denkst? Piercings, misschien wel gezichtstatoeages, dreads in haar haar. Hele kleurrijke kleding, hele wijde kleurrijke kleding. Ja, dat is Elisabeth. Hallo. Hi, jij bent Elisabeth. Ik ben Elisabeth. Hi. Nou, welkom op mijn festival. We Dank je. gaan een hele leuke dag beleven. We gaan dansen en ik neem die helemaal mee in de sfeer. Het is hier super te gek. Ik zou zeggen, kom mij naar mijn kant. Heerlijke je mijnwander hing ik in. Dit is een beetje onze basis, zeg ik altijd. En maar ja, wie maakt natuurlijk aan het filter, dat snappen we, want daar is de belevenis. Oh. En nou ja, als we daarheen gaan, dan ja, die kleren ben hartstikke leuk. Maar ik denk het is heet om, zwier misschien. Dus er kan wel wat oorkleren onder. En dat ga ik regelen. Oké, Ja. dus ik ga er meer uitzien zoals jij. Ja, dat is zoiets, ja. Ja, ik ben dat benieuwd. komt helemaal goed. Maar hoe zocht een echte Psy-Fi-fan er nou uit? I don't understand. Sie sehen sehr natürlich aus, nicht so viel Schminke und ja, viele fühlen sich verbunden mit der Natuur. Van die boselfenpakjes en dan de dreadlocks en dan maar veren erin. En maar ja, het is wel een boselfje. Money belts voor je water, heel belangrijk. En ja, gewoon dat soort handige dingetjes. Everyone is just who they are and everyone accepts it. That's what it is. Yeah, acceptance. Yeah. Tolerance. Yes. Yeah. Nou, ik ga hier een hele stapel kleren. Want ik zie het. had zoiets van, was maar eens even sharen. Het is een hele mooie wikkelrok. Oké. En dit is echt een hele mooie. Ik denk dat die misschien nog wel zelfs mooier is. Ik heb voor die een heel leuk jermbandje. Oh. Ja, Want vind ik ik moet ook echt leuk. wat versiering bij. En natuurlijk, wat net missen kun je hier op een festival. Iedereen heeft hier een heuptasje. Dat is wel handig, want daar hou ik Ja. wel van. Ik zou zeggen, heel veel plezier. Ik zal de tent even verrieren van. Graag. Pleert de fjotjes, hè? Ja,
Doe ik. Tentje in, ritske dicht. Ik heb niet van die mooie gouden teennagels. Nou, ik ga helaas geen nagellak mijn naam. Dus, jammer. maar die fjotten zullen toch wel vies worden, want het is hier wel wat drekkig hier en daar. Nou, ik heb hele witte benen, dus dat... Dat heb ik net. dat is Maak wel het goed al je ook. net het. Tada! Ja, helemaal fantastisch. Prachtig. Hippie. Ja. Kinderen helemaal met trots. zou ik Blote zeggen. voeten, Ja, zwierige rok. hartstikke Lekker mooi. fris hemdje. Ga naar hier een verrassing. Oh. We doen nog een mooi plakplaatsje erop. Ah. Dus even zien. Dit is je rug. Helemaal perfect. Oh, nou. Geweldig. Dankjewel. En kunnen orenbeziekers de echte Psyfire herkennen? See, Ah. Why? you can see that she has worn socks. Ah, yeah. The middle. Yeah, that's correct. The middle one. The middle one, really, for sure. She has the half of the left lady and the half of the other lady. So she's a beautiful mix. Nou, dan heen beide won. Echt op sci-fi fan. De Psytrance is gericht op loszittende kleren. Check. En net via het heuptasken, want ik kan lekker de hand vrij horen als het een doorsje is. Check. Ik kan een hele leuke bindie opplakken. Check. Bleert te fjotten. Check. En het belangrijkste, een grote smile op die gezicht. Check. Want daar wordt iedereen helemaal blij van. Let's go. Let's go! Op naar de Doenslier. Dus ik sta hier spontaan te dansen en je zegt van, oh jee, ken ik dat wel. Ik zeg gewoon doen. Elisabeth die ging echt meteen helemaal erin op en los. En toen begon iedereen eromheen ook te dansen. Ja, dat voel je ook wel een beetje zo bij het groepje horen. Grote blijheid, mensen zijn overheerlijk om te dansen. Een hele fijne, gemoedelijke sfeer. Het is heel bijzonder. Ik heb er bijna geen woorden voor. Je hoort heel veel echt van liefde en iedereen houdt van elkaar. En ik heb eigenlijk het gevoel dat ik niet zo dicht bij Leeuwarden ben. Dat ik op vakantie ben ergens ver weg. Maar er is ek plak voor hegere kunst op sci-fi. Als je kwam een haast van, want wie haar energielichaam, chakras, zeg maar. En dat zit ook een prutte waar we omkomen, zeg maar, in de kunst. Hè? Van dat, nou ja, Van die Indiase motieven, hè? klopt. Deze vind ik fantastisch. Misschien. Mag aanraken? Ja, die maakt wel een rijtje. Ah, kijk eens even. We kunnen even in de 3D. Nou, dan wordt het nou nog mooier. Jeetje. Oké dan. Wauw. Ja, dit krijgen we net op de camera. Zeg. Maar het maakt echt wel Super! Dit is ook een beetje de LSD-ervaring steeds. Maar daar is geen bril meer nodig. Dan just het tussen alle keer. Dan beweegt alles. Het verbreedt, dus dan kan je Werkelijk skitterend, ja. Ah, even shoppen, dames. En daar hebben we de squam, mijn maat. ook nog. Ja. de tas. En ja, hoe kan het decoors? De sieraden. Nou, ik denk dat ik voor die pasta ga. Dan doe ik de vega-burger. Sit down. Nou, ik ben benieuwd wat smaakt het. Het ruikt heel lekker, ja. Lekker de grens. En ik geloof dat het wel mijn eerste vega-burger wordt. Serieus? Ja. Als je een vlees ziet? Ja. Ja? En als je een burger neemt, dan Dan is het meestal, ja. Maar ik zal zien. Nou, lekker eten. Na een hapje van de vegaburger is het terug naar de Magic Forest. Nou ja, mooi. Mooi hè? Heel mooi. Ja. Weer een andere wereld.
Geen festivette aflevering compleet zonder opdracht van zelfs. Volgens mij krijgen we een opdracht. We gaan een opdracht. Nou, zullen we zien wat erin zit? Ja, kom maar op. Op psychedelische trendsfestivals wordt er op alle verschillende manieren inspelen op die zintuigen. Een goede balans in je lichaam is daarom wichtig. Waar voor je kan het beste inwurren met de ierde? Wat soort wijze? Nou, het is pooiballen. Een pietje met lampjes en touwtjes in het roem zwaaien. Helemaal trippy. Let's go, dames. Zo? Ja. Als je de lichtjes zo en dan muziek hoort, ja, je hebt helemaal geen paddenstoelen nodig dan. Ja, Signe, die is hartstikke leuk. Dat is een natuurtalentje volgens mij. Dank je! Het moet duidelijk wezen. Signe had won. Ja, heel blij voor mij! Hey, dit is verdiend. Daar is hij weer. Ah, lekker. En ekkel is het juster. Het feest gaat gewoon tro. We gaan nog even naar het feestgevoel in. En ik zei je er op een dag al van het is gemaskerd bal. Klopt. Volle maan. Dus ik ga maskers binnen. Oh, leuk. Super, hè? Ja. Het is het eind van de dag. Hoe wie het nou voor de dames? Zo, zitten we weer. Noffelijk. In onze chill. Ja, lekker. En ik heb nog steeds niet het gevoel dat ik alles heb gezien. Er is nog veel meer. Ben en Dijk is hier net alles doen. Dat komt uiteindelijk wel op deel. Ja. Ik heb wel een hele goede indruk gekregen van Mooi. hoe het is. En ik heb echt mijn oogballen uit mijn ogen gekeken naar de mensen en naar later ook de lichtjes en de omgeving, hoe die is aangekleed. Ik zeg even een tukje doen. Even een tukje en dan, doen en dan verder. Het hoort je nog net op, want dat je gewoon 24 uur terug. Echt waar? Ja. We moeten gewoon door. En dat had ik voor een morgen al zijn van ja, wat mag je vooral net, want net te volle sliepen, want toen krijg je met mij. Even een knippertje en dan gaan we weer door. Nee, oh nou ja, vooruit nou. Dan maar weer verder. Ja, dat dacht ik hè. En de famkes, tuurlijk ging lekker het feest weer in. Nou, dit wie het weer, voor wat u zo belangrijk. Heel moeilijk. Oké. Een dikke, vette festivette tuut. Hoi Jim. Wat een avontuur. Doei. En liefde bindt ons allemaal. En liefde zal alles overwinnen. Liefde wint voor de mensen, voor de dieren, en de planten. En de bloemen.